Ik weet niet, maar voor mij hebben we hier een bekend gezicht voor me staan, maar dan als duo. Ja, dat klopt. Dat klopt. Ik ben een onderdeeltje van de Crazy Brothers. Maar ja, solo lijkt me ook wel erg leuk. En dat gaat nu gebeuren. Vertel. Nou, er komt een nieuwe single binnenkort. We zijn nu druk bezig om de tweede track op te gaan nemen. Dus ja, dat is heel drukdoende. En ja, als dat klaar is, dan kunnen we aan de gang, zal ik maar zeggen. De eerste track, dus de single track, is klaar. Hoe gaat die heten? Die heet Hey Lieve Schat. Zo heet het eerste track. En de tweede track heet Zou Jij Bestaan. Dus ja, ik ben zeer benieuwd. De tweede track is zeg maar al wel ingezongen, maar ik heb nog niks gehoord. Dus ik ben zeer benieuwd. Hey, maar het alleen optreden en dan niet als Crazy Brother, hoe bevalt dat dan? Ja, het is heel iets anders. Ik kan wat ander repertoire zingen, zeg maar. Wat ik ook heel erg leuk vind. Het feesten natuurlijk, ja, dat zit erin. Dat zal zo blijven. Dat zal ik ook solo nog steeds blijven doen. Alleen ja, ik zing ook graag wel wat nog gevoelige nummers, zeg maar. Een belletje of zo. Dus ja, daar krijg ik nu de kans voor. En dan gaat het net te pak aan. Absoluut. Ik ga het in het pak. Vind ik leuk. Hey, als mensen meer over je willen weten, waar kunnen ze dan terecht? Nou, op dit moment kunnen ze terecht. Ik heb een hele mooie hive-site. En dan gewoon Rudy de Mulder. En dan komt dat allemaal goed.